Zouden we stel koeien, 17 koeien afleveren naar een slager in Eibergen, die de koeien zou gaan afmesten. En zijn er twee van de koppel ontsnapt. En na die tijd proberen de koeien te verdoven, dat is mislukt. En na die tijd hebben we één koe toch bij een boer kunnen verdoven. En deze is overgebleven en die konden we niet te pakken te krijgen. Op een gegeven moment liep op een ochtend een koe hier, een vreemde koe in het weiland. En in eerste instantie denk je dan, hé, is een koe van ons uitgebroken. Maar ze zag er inderdaad behoorlijk anders uit. En totaal geen idee van wie de koe was. En daar zijn we dan in de loop van de tijd achter gekomen. Die koe heeft een aantal dagen gegraasd in het weiland. En op een nacht is die verhuisd naar het weiland van de buurman. En daar heeft ze toen een aantal keren, aantal dagen gebivakkeerd. Die koe is ondertussen gepakt. En later bleek dat er nog een koe meer losliep. En die komt dus 's avonds bij ons op bezoek. Maar jullie hebben wel geprobeerd om de koe alvast te pakken te krijgen, toch? Ja, we hebben eens gekeken hoe we dat allemaal het beste kunnen doen. Want ja, wij worden er ook maar zo bij gehaald. En schieten is dan nog een middel, maar dat heeft helemaal onze voorkeur niet. We hebben met de politie overeenstemming dat als het dier gevaarlijk wordt voor het verkeer of voor de mensen, dat die ondeugend wordt, dat we wel mogen afschieten. Dus, maar hopelijk is dat niet nodig. We moeten oppassen dat door ons, als het zover zou komen, ons wordt niet zodanig geblaast wordt dat het dier nog heel lang rondloopt. Want dan komt ook de verkeersveiligheid in het geding. Dus daar is maar één plek wat definitief is. En dat is een heel klein plekje. En waar is dat? Dat is op zijn voorhoofd. Ik ben een dierenliefhebber. Ik heb mijn hele leven dieren gehad. Maar ik besef ook dat alle dieren niet kunnen blijven leven. Dus op den duur moeten ze ook een keer geslacht worden. En de mooiste oplossing zou zijn dat een paar koeien de wei in gaan. En proberen het dier weer tussen een kudde te krijgen. En dan alsnog met die kudde op een goede manier, vredige manier, de stal in te krijgen. En dan is het een dierwaardelijke oplossing. En het verhaal van Hermine heeft in de stand toch gestaan. Daarop zijn wat reacties losgekomen. Een van die reacties is om de koe te redden en ergens onder te brengen. Ja. Bij een rustboerderij. Ja. Hoe staat u daar tegenover? Nou, ik sta er niet te onwillend tegenover. Maar als er mensen zijn die de koe willen hebben, die kunnen hem voor niks krijgen van mij. Maar dan is de verantwoordelijkheid ook wel voor hun. Ik ben nu verantwoordelijk voor de koe als er ongelukken mee gebeuren of zo. Maar bijvoorbeeld als er mensen zich daar hard voor willen maken, dan trek ik mij terug.